Na het tiental jaren dreigt er een eind te komen aan De Zakenman, de dorpskranten van Sint-Nieken-omjouwing. Het tal advertenties is de afgelopen 2 jaar hut naar onderen gaan en daardoor is er een financieel gat. Er is natuurlijk in oude tijd wel wat gebeurd, ik is niet maar minder bedroegen, dus minder adverteerders. Ja, en dan komt het op een punt van kan het uit of kan het net meer uit. En we zitten op een wip. Nou, daarna hebben we dus een actie opzetten. De Zakenman wordt nog altijd op papier verspraat en dat kost het een soort geld. Harry Nota runt de kranten al zo'n 1984. Vanuit het kantoor Jonkens in Fietsenwinkel is er nou een actie starten om de kranten te redden. Mensen kunnen donateur worden en jaarlijks een bedrag omhouden. In totaal is er €15.000 in het jaar nodig en de eerste 10.000 is al binnen. En als nou juist wat van reacties, maar ik een heel soort bedragen die de meesten de vroeger hebben, dan wil toch iedereen nog heel graag de Zakenman elke 14 dagen even op een schoot hebben.